Hallo allemaal en welkom op mijn kanaal en welkom bij deze eerste aflevering, of misschien de enige aflevering van Poet Poet, de Autostad 500. We gaan lekker beginnen en let's go! Wissel je banden snel en voel je motor op. Tank hem helemaal vol en pak je liefste pup. Ga snel naar de baan en zet je kar vooraan. Geef maar flink wat gas, dan ben je in je sas. Poet, poet doet mee aan de race. Poet, poet doet mee aan de race. Yeah. Oké, Pep. Oké. Klaar, Pep? Vang! Speciale levering, Poet Poet! Alle wieldoppen nog aan toe! Jonge, jonge, het is van Rick Racewagen. Er staat dat ik uitgenodigd ben om mee te doen met de Autostad 500. Jabbedabbedoe! Nou, ik wil me niet haasten, maar ik heb nog meer post om te bezorgen. Ik spreek je nog wel, Poet Poet! Hey Pep, kom op, makker! Yeah, let's go! Yay, Beaver! Nice! Plop! Burger, taco, fries, drinks. Waarom zit er sowieso random een hole in de ground? Oh, let op. Naartoe dan. Dierenmishandeling. Oké, Pep, ga je gang. Goed zo, Pep. Gosh, ik hoop dat we die kleine knul niet te veel hebben laten schrikken. Nou, vast wel. Ik denk dat ik verder kan rijden. Autostad circuit, ik kom eraan. Hoi, Rick Racewagen. Als dat mijn kleine vriend Poet Poet niet is, ben je hier om je in te schrijven voor de grote Autostad 500? Inderdaad, Rick Racewagen. Pep en ik wachten hier al het hele jaar op. Nou, wow. Poet Poet, als je een racewagen wil zijn, dan moet je grip op de weg hebben. Racen als de duivel. En altijd veiligheid op de eerste plaats zetten. Dus je zult misschien een aantal dingen nodig hebben. Weet ik. Ik kan alles wat ik nodig heb in Autostad halen. Nou, hier is een lijst van alle dingen die je moet halen. Je hebt nodig superkrachtige racebenzine, supersnelle radiale racebanden, een veiligheidshelm voor Pep en een driehoekige vlag met het nummer 7 erop. Dat is je officiële nummer. Bedankt, Rick Racewagen. Ik kan haast niet wachten. Ik kan maar beter aan de slag gaan.
Ik moet nog heel wat spullen verzamelen voor de grote race. Waar is mijn muis? Oh nee. Oh nee, geen liedje. Snel, poepoet, race maar rond op het circuit. Nee. Ja, poepoet gaat racen, het is dus niet met wijzen. Ik heb een kleine auto met een hond genaamd Pep. Als zij zijn motor opvoert, nou dan weet je dat wel. Dan schreeuwen alle auto's, snel, poepoet, snel. Snel, poepoet, snel, poepoet, race maar rond op het circuit. Zwaai ik de groene vlag, dan gaat het van start. Let wel goed op, want het gaat heel hard. Luister naar mijn advies, luister naar mijn raad. Zorg dat je veilig de baan op gaat. Snel poepoet, snel poepoet, race maar rond op het circuit. Poepoet zijn vlag wappert wild in het rond. Hij rijdt zo snel, komt bijna van de grond. De Alphenstad 500 is een ruige race waarover ik vaak in de kranten lees. En snel! Na vele rondjes racen op het circuit, komt de finish in zicht en wie oh wie, wint de race dit keer, dat is de vraag steeds weer. Zal poepoet het zijn, dat is reuze fijn. Snel poepoet, race maar rond op het circuit. Snel poepoet, race maar rond op het circuit. Poepoet! Oké. Dat was vreselijk. Nou, ik weet een beetje hoe het spel werkt. Dus ik ga proberen het gewoon te spelen. Er staat gratis. Die batterijen zullen gratis zijn. Fantastisch! Deze komen misschien van pas. Die blauwe snap. Mooi ja, dit ziet er leuk uit. Nou, laat maar komen.
Het is Steven en het lijkt erop dat hij een probleem heeft. Poet Poet, hoe gaat het met mijn kleine vriend? Goed hoor Steven, maar wat is er met jou gebeurd? Och, een van mijn rubberbanden is in een spijker gereden. Geklapt als een ballon. Ik ben een gestrande sleepwagen. Misschien kan ik je helpen. Als je dat wil doen, maak je me reuze blij. Zou je bij mijn bandencentrum langs willen gaan om een bandenplakset op te halen? Als ik zo naar mijn band kijk, zul je het in een vierkant moeten knippen. Oh, dat zal ik welke doen, spijker is vierkant en is ook zo groot vierkant. Ik zal je zeer dankbaar zijn. Hoi, Stef Stoppel. Als dat Poet-Poet niet is. Lang niet gezien, matje. Hoe vind je mijn nieuwe aanwinst? Het is een baby aardvarken. Oh, hij is echt lief. Ik ben vandaag thuis gebleven om voor die kleine drommel te zorgen. Het enige probleem is dat hij honger heeft als een paard. En ik ben helemaal vergeten wat hij ook alweer eet. Zou trouwens toch niet helpen, want ik kan hem niet alleen laten om wat te gaan kopen. Misschien kan ik uitzoeken wat hij eet en dat voor je ophalen, Stef Stoppel. Dat zou ik fijn vinden. Ja. Yeah. Nee, een auto in de bibliotheek. Hey, vreemde dierenalfabet. Daar wil ik wel eens een kijkje in nemen. A is van aardvarken. Aardvarkens hebben een lange tong die op een worm lijkt. Ze eten dingen waar je de kriebels van krijgt. Termieten en mieren is voor hun een lekkernij. Maar soms eten ze als lunch groene druiven erbij. Hey, Stef Stoppel heeft eten voor zijn baby aardvarken nodig. Ik zou niet weten waar ik termieten en mieren kan vinden. Maar ik weet zeker dat ik wat druiven voor hem kan vinden. Goedemorgen, Poet Poet. Goedemorgen, meneer Baldini. Ik ben me aan het voorbereiden op de Autostad 500. Oh, dat is spannend. Laat hem maar horen als ik iets kan doen om je te helpen. Bedankt, meneer Baldini. Dat zal ik doen. Druiven. Iemand heeft er een rommeltje van gemaakt. Ik zal deze lege fles oprapen en recyclen. Ben ik ergens overheen gereden? Ik zou het niet weten, want ik kan helemaal niet zien. Ja, daar is niets om te plukken. Ah, druiven. Ik vraag me, ik kan daar van hieraf niet bij. Ik kan daar niets plukken. Wel waar. Ik moet dichterbij komen als ik denk dat ik daar niets kan plukken. Ik vraag me af of ik dicht genoeg kan komen om erbij te kunnen. Oh, druiven! Ik ken iemand die deze misschien wel lekker vindt. Yeah, we nemen gewoon random druiven mee. Yeah! Wauw, het is een zaklamp. Hey, Poet Poet. Wil je dat oude ding hebben? Hij doet het niet hoor. Weet u wat er mee aan de hand is, Teun? Oh, ja. Teun tractor. Geen batterijen. Neem maar mee hoor. Goh, bedankt.
Oh, geen dank hoor. Nou, dat was het voor deze aflevering. Ik hoop dat jullie ervan genoten hebben en ik zie jullie de volgende keer. Tot ziens!